grote probleem is gewoon van een hele hoop mensen met hun apparaten. Waar kunnen we terecht? Ja. En als we ergens terecht kunnen, zit men vaak gebonden aan onderzoekkosten. 25, 40 euro ben je zo kwijt. En dan weet je nog niet of het gerepareerd kan worden. En mocht het wel gerepareerd kunnen worden, dan moet er onderdeel besteld worden of gekocht worden. Kost ook weer geld. Plus het erin zetten kost geld. Nou, als je dan een optelsommetje maakt en je bekijkt dan wat de waarde is van een apparaat, ja, dan maken de mensen soms een afweging en zeggen van, ja, laten we het dan maar niet doen. En dan zeggen wij, nee, kom dan juist naar het IPR-café. Want dan betaal je alleen de onderdelen en een vrije gift. We hebben zelfs de mogelijkheid om onderdelen via een 3D-printer te maken. Dat gebeurt ook regelmatig. Ja, wanneer er in een cd-speler een klein wieltje of zo kapot is, omdat het al een oud ding is, dat gebroken is. Oh, zegt die ene dan, geef maar mee, ik maak er wel even een nieuwe van. Kunnen jullie alles repareren? Nou, bijna alles. Bijna. Ja, kijk, maar laten we gewoon heel eerlijk zijn. Er komen hier natuurlijk ook mensen met apparaten waarvan ze eigenlijk wel weten van, nou, hij is echt kapot. Hij kan niet meer gemaakt worden. Maar laten we het toch proberen. En dan komen ze bij ons. En dan wordt het bekeken. En dan blijkt inderdaad dat hij niet gerepareerd is. Wat zeg ik dan? Zorg ervoor dat de persoon die met het apparaat komt in ieder geval weet waarom die niet gemaakt kan worden. Want als hij dat weet, dan kan hij hem ook met een gerust hart afvoeren via het Twente-milieu. Er zit dus ook wel een beetje een milieubewuste ja, factor absoluut, in. Absoluut, hè? Absoluut. Ja. Kijk, er wordt al zoveel weggegooid aan apparaten. Kijk, laten we maar eerlijk zijn. We zien het overal om ons heen, in de auto-industrie. Waar stagneert het op? Op chips. Kleine onderdeeltjes. Ligt gewoon alles voor stil. Nou, we moeten dus juist zorgen, ja, dat we zoveel mogelijk kunnen repareren, dat het weer een tweede kans krijgt. Want een hele hoop apparaten, die zijn het nog gewoon waard om gerepareerd te worden. Ja, we moeten van de gedachte af, ja, dat we niet alles zomaar achterloos weggooien en zeggen van, we halen maar een nieuwe. Nee, wij zijn er juist voor om die apparaten op een gegeven moment een tweede kans te geven.